vlak bij huis zo gecatapulteerd worden door de muziek in de Efteling. Ja, heerlijk. De Zeven Gaatjes. Blijft mijn favoriet. Ja, je ziet gehavend en al. Die hong vroeger op mijn slaapkamer. Muur met punaises vast. Toen ik 7 was of zo, denk ik, of 8. En ja, die ga ik dus nu wel herstellen. Uit nostalgie. En ik krijg een mooie kader. Dat ik niet meer verder kan scheuren of weet ik veel wat. Want die heb ik nog van mijn oma gekregen. En ja, dat is sentimentele waarde. En we zijn dankzij mijn oma in contact gekomen met de Efteling, omdat zij woonde op de Ringbaan West in Tilburg, dus helemaal niet ver. En tijdens vakanties dat ik bij hun logeerde, gingen we dan met de fiets of de auto naartoe. Mijn mama is een van de eerste bezoekers van de Efteling, want die was 7 jaar. Toen dat de Efteling openging, in 1952. En toen dat onze zoon is in 2007 geboren, in 2009 is hij voor de eerste keer mee naar de Efteling gegaan. En al direct vol verwondering, Sprookjesbos, carnaval. Ja, die microbe is heel hard aangeslagen. Ja, ik vind eigenlijk de Efteling veel leuker dan welk andere attractiepark eigenlijk op de wereld. Omdat de meeste attractieparken focussen zo op de snelle en harde attracties en het gevoel erbij. Maar ik ben eigenlijk meer voor ja, de sfeer. En ik vind de muziek in de Efteling eigenlijk ook een van de belangrijkste delen daarvan. En ook soms beluister ik het gewoon thuis of als ik op de fiets zit of zo. We zagen ineens Efteling in concert. We kregen, ja, ik denk het op een nieuwsbrief of zo te zien. En dacht, oh, een groot orkest en dan al die muziek live en volledige nummers. En dan zijn eerste ervaring met een orkest live te zien spelen. En dan toch met bekende muziek. Dat leek ons wel heel leuk om mee te maken. Dus daar zijn we heel blij om, dat die zo dichtbij komen. Ik wil altijd langs de Droomvlucht. Die muziek is mooi en de geur en ja, die elfjes en trolletjes. En, ik was erbij toen die pas open was en sindsdien elke keer is dat een stop. Die van mij is eigenlijk de Vliegende Hollander, omdat ja, dat is gewoon, de wachtrij is zeker heel mooi. Ja. En eigenlijk alle scènes die zijn heel mooi uitgewerkt. En je hoort de muziek ook eigenlijk van, als je binnenkomt is het zo'n trotse muziek en een sfeer. Maar hoe verder je in de attractie gaat, hoe een duistere sfeer en muziek dat je hoort. Elke keer als we er rondlopen in de Efteling, zien we nieuwe dingen. Altijd zo mooi afgewerkt tot in de kleinste details. Het is een dag alles vergeten. Vol verwondering. Altijd blijven rondlopen. En een leuke afwisseling tussen het Sprookjesbos, het rust daar, de mooie sprookjes die uitgestald staan in de tekeningen van Anton Pieck. En zo die nostalgie. Maar dan ook de snelle racebanen voor even adrenaline. Nou, vooral als het ondersteboven gaat, is het voor de jongens. En anders gaat mama ook nog wel mee.
eerste ervaring met het Metropoolorkest was fenomenaal. Het was echt super. Het is heel indrukwekkend. De hoeveelheid muzikanten op het podium en dan ook de visuals erachter. Vlak bij huis, zo gecatapulteerd worden door de muziek in de Efteling. Ja, heerlijk. Okay. Jouw eerste grote orkestervaring? Het is voor mij ook de eerste keer dat ik een groot orkest zie. Ook in zo'n grote zaal. Ik heb nog nooit in zo'n grote zaal gezeten. En ook met de visuals, die leken op diorama's en die waren ook zo gemaakt. Ik vond het heel mooi eigenlijk hoe dat die allemaal gemaakt waren, ook in zo'n precisie. Ik was heel blij dat de Indische waterlelies erbij zaten. Ja. En dat is ook jeugdsentiment. De Dans Macabre van het Spookslot, dat die er ook nog tussen zit. Ja, die blijft mijn favoriet ook. En de Droomvlucht was er ook, dus ik was nog even terug in de attractie. Ja, nee, geweldig. En dat Fata Morgana zo lang duurde, dat bleef maar dat was heel goed.